Mijn naam is Auke Dros, ik ben vlieger bij de KLM. Ik ben inmiddels 20 jaar in dienst en ik heb verschillende functies al doorlopen. Sinds 2005 ben ik actief in mijn huidige functie en dat is gezagvoerder op de Boeing 737. We zijn hier in het gebouw waar de flight simulators staan van de KLM. De KLM heeft 9 van dit soort flight simulators. Voor elk vliegtuigtype wat in de vloot van de KLM zit is er 1 simulator, minimaal 1. Sommige types hebben zelfs 2 simulators. We zien hier een model van de Boeing 737 waar we dadelijk ook zelf in gaan zitten. De simulators tegenwoordig die zijn zo geavanceerd dat we eigenlijk niet meer trainen op het vliegtuig zelf. Hij reageert precies hetzelfde, hij voelt precies hetzelfde. En het grote voordeel is dat er een computersysteem achter zit wat in staat is om alle mogelijke weersomstandigheden na te bootsen en tegelijkertijd ook alle mogelijke technische storingen na te bootsen. Daarmee gaat natuurlijk het niveau van de training ontzettend omhoog, omdat je in zeer korte tijd heel veel verschillende aspecten eigenlijk de revue kan laten passeren. Daarmee gaat ook weer het niveau van de vlieger omhoog. Iedere vlieger van de KLM die blijft eigenlijk zijn hele carrière trainen. Wij hebben in de simulator 5 momenten per jaar dat we hier komen. 3 trainingen en er zijn 2 momenten dat wij echt daadwerkelijk gecheckt worden op zowel kennis als ook kunde, stuurkunde. Daarnaast is er ook altijd nog 1 moment per jaar op de route zelf dat er een inspecteur meegaat om te kijken hoe de operatie in het echt verloopt. Dus je zou kunnen zeggen dat je om de 2 maanden wordt gecheckt door een instructeur dan wel een inspecteur. We zijn nu binnen in de flight simulator van de Boeing 737. Zoals jullie kunnen zien is het een exacte kopie van het vliegtuig. Het is altijd een volledige bemanning. Voor de 737 betekent dat een gezagvoerder en een co-piloot. Nou, naast me zit mijn co-piloot van vandaag, dat is Annemarie Erbe. En we gaan dadelijk een training doen. En zoals met elke training bij de KLM weten we van tevoren niet wat er gebeurt. Dat wordt bepaald door de instructeur. De instructeur die zit achter ons, die bedient de simulator. En na de sessie geeft hij ons feedback over hoe het is gegaan. Ik ga de crew confronteren met een dubbele storing. Dat is iets wat wij bij KLM regelmatig trainen. En waarvan de kans dat het in de praktijk gebeurt niet heel erg groot is. De storing die straks gesimuleerd zal worden is een aanvaring van een zwerm vogels met het vliegtuig. Waarbij er 1 vogel door de linkermotor gaat en daar aanzienlijke schade toebrengt. Rotate. Dat gaat gepaard met veel geluid en soms ook heftige trillingen die door het hele vliegtuig voelbaar zijn. Positive rate. Gear up. Gear up. Daarnaast zal in dezelfde motor ook nog een brand ontstaan. Engine fire. Engine number 1. Check. Set. Full thrust. Full thrust is set. Autopilot Alpha. MCP speed command. Engine fire number 1. Memory items. Checked. Auto throttle disengage. Confirm. Thrust lever. Engine number 1. Affirm. Close. Confirm. Engine start lever. Engine number 1. Confirmed. Cut off. Confirm. Engine fire switch. Engine number 1. Confirmed. Pull. En rotate. Dit was een nuttige trainingsvlucht. Het ging ook goed. Morgen gaan we weer samen vliegen, maar nu in het echt. En het wordt een vlucht van Amsterdam naar Stockholm. Morgen, Auke. Hoi. Alles goed? Ja, prima. Mooi. Dit is het bemanningscentrum en hier melden alle bemanningsleden van de KLM zich voor de vlucht die ze gaan uitoefenen. Het is tevens de ruimte waar ook de vlucht wordt voorbereid. Wij krijgen alle details over de vlucht die we gaan uitoefenen. Het begint eigenlijk met waar het vliegtuig staat, welk vliegtuig we krijgen, maar ook hoeveel passagiers we krijgen. Vervolgens bekijken we wat het weer bijvoorbeeld is op onze bestemming. We kijken naar de vlieghoogte, we kijken naar de vliegtijd. En dat eigenlijk alles met het idee om een beslissing te kunnen maken over de hoeveelheid brandstof die wij voor die vlucht gaan meenemen. Want het moet natuurlijk een veilige vlucht worden. De gezagvoerder is natuurlijk eindverantwoordelijk voor de vlucht. Dat betekent als het weer echt te slecht is en we hebben daar bepaalde minima voor, dat de gezagvoerder besluit om niet te gaan. Zal altijd de afweging maken, mag het, kan het en wil ik het ook. Nou, als wij in de cockpit komen, dan zullen we in eerste instantie de technische status van het vliegtuig checken.
Dat doen we door de onderhoudsboeken die aan boord zitten. We kijken de security status van het vliegtuig na om ervoor te zorgen dat het vliegtuig gereed is om passagiers te ontvangen. We gaan de navigatiecomputers laden en we bereiden ons voor op de vertrekprocedure die we zullen moeten gaan vliegen. En afsluitend lezen we de checklist om zeker te zijn dat alles ook echt gereed is voor het vertrek. Pre-flight checklist. Pre-flight checklist, oxygen. Testen 100%. Navigation, transfer and display switches, normal and auto. Window heat, on. Pressurization mode selector, auto. Flight instruments. De heading is 216, 2 maal, QNH van 019er, 3 maal geeft min 10 aan en bukje staat op 1500 voet. Checked. Park brake. Set. Engine start levers. Cut-off. Pre-flight checklist completed. Wat voor de KLM heel belangrijk is, maar met name voor mezelf ook als gezagvoerder, is dat mensen zich veilig moeten voelen aan boord. Ik probeer altijd op tijd te vertrekken en ook op tijd aan te komen. En samen met de cabinebemanning probeer ik de vlucht zo comfortabel mogelijk te doen. Dames en heren, een bijzonder goedemorgen vanuit de cockpit. Mijn naam is Dros en ik ben de gezagvoerder aan boord. Ik wil u alvast hartelijk welkom heten. Dit is de vlucht richting Stockholm. En we hebben nog 8 minuten te gaan totdat de officiële vertrektijd is. Rotate. Nou, je hebt in feite 2 taken aan boord. De pilot flying en de pilot monitoring of pilot non-flying. De pilot flying is degene die daadwerkelijk het vliegtuig bestuurt, dan wel de automatische piloot bedient. En die zorgt er dus voor dat de machine op de juiste manier van A naar B gebracht wordt. De pilot monitoring die monitort dat, die controleert in feite dat dat goed gebeurt. Daarnaast zal Annemarie in dit geval alle systemen bedienen, verzorgt ze de administratie en heeft zij ook het contact met de verkeersleiders. En KLM kiest ervoor om beide vliegers op een gelijkwaardige manier op te leiden. Dus wij wisselen ook die rol. Op deze vlucht ben ik dan de pilot flying. Pilot 1, sir. Checked. Flaps 1. Flaps 1. Er zijn bepaalde situaties waarbij de gezagvoerder altijd pilot flying is. Met bepaalde noodprocedures is bepaald dat de gezagvoerder dan het vliegtuig zelf bestuurt. Wij zijn continu in contact in ieder geval met de luchtverkeersleiders. Die hebben ons op de radar en die begeleiden onze vlucht. Die separeren het verkeer, die zorgen ervoor dat er voldoende afstand is tussen de vliegtuigen. Dus dat is degene met wie we continu contact hebben. Voor een groot deel van de vlucht staat de automatische piloot bij. De automatische piloot zoveel mogelijk gebruikt om de workload in de cockpit hier te verlagen. Sommige mensen denken wel eens dat de vlieger dan helemaal niks meer hoeft te doen, dat de automatische piloot alle taken overneemt. Maar het blijft natuurlijk wel zo dat de vlieger de automaat bedient. Je moet daadwerkelijk opdrachten geven. En dan is het natuurlijk wel noodzakelijk om goed te checken dat de automaat ook daadwerkelijk doet wat je van hem verwacht. Maar het is natuurlijk noodzakelijk dat wij zelf ook onze skills goed bijhouden om het vliegtuig in alle tijden goed op de hand te kunnen vliegen. Landing checklist. Landing checklist. Engine start switches. Wat er is. Seat brake. Alright. Landing gear. Down. Flaps. 30 and 3. Landing checklist completed. Minimums. Landing. Checked. 100. 50. 40. 30. 20. 10. Break up. We zijn op Stockholm, we zijn op tijd. Dus wat mij betreft een goede vlucht. Ja, dat was hem voor vandaag. Alsjeblieft. Dankjewel.